Oké, wie gaat hem hebben? Loop achter mij aan. Loop achter mij aan. Ik ga hem droppen in 3, 2, 1. Gedropt. Ik heb hem gedropt. Oké, dames en heren, welkom terug bij een nieuwe aflevering van Skyblock. We staan natuurlijk weer op de Arkan server met het mooie IP'tje waar natuurlijk mijn naam in staat. JX natuurlijk. Oké, we staan weer op mijn eiland en vandaag, ik ben in een gulle bui. Weet je wat, jullie zijn altijd heel erg aardig, want jullie geven altijd een hoop... Zit hier nou weer vol? Wow. Jullie geven altijd een hele hoop spullen aan mij en ik zit nu eventjes in deze kist te kijken. En ik zie hier even dat er een hoop leuke spullen bij... Oeh, steak, die kan ik wel gebruiken. Dat er een hoop leuke spullen bij zit. Ik moet het weer even een keertje gaan opruimen, maar ik heb er eigenlijk... ik zeg niet zoveel zin in. Maar goed, dat maakt niet uit, want ik heb vandaag het idee om wat leuks te doen. We gaan even mijn eiland opengooien. Ik heb die vorige keer dichtgegooid, omdat ik even hierboven... aan het experimenteren was. Iets wat ik ben vergeten, mocht u dat ook hebben gedaan. Ik had een gratis robot een tijdje teruggekregen. En er staat, je hebt items die nog niet geclaimd waren die je robot had verzameld. Dus die moet ik nog eventjes erbij pakken. Dus slash robot reclaim moet ik even typen. Oh mijn god. Jemig. Dat zijn veel spullen. Oké, ja. En toen. Oké, die diamonds die wil ik even houden, want daar kan ik wel iets leuks mee doen. Oh, ik heb zoveel zooi in mijn inventory nu. Oké, deze spullen die kan ik... Ja, hier heb ik niks aan. Maar dit kan ik wel leuk gaan weggeven. En ja, dames en heren, ik ga vandaag spullen weggeven. Het is vandaag een mooie dag. Het is woensdag. Mooie dag, geen idee waarom. En ik denk dat het leuk idee is om spullen weg te gaan geven. Ik heb namelijk in totaal een balans. Of een balans, wauw, lekker Nederlands. Een balance van 16,8 miljoen. Dus jullie hebben heel veel dingen aan mij gegeven. Even kijken, die had ik zelf nog verzameld. En eventjes kijken. Oh, ik had ook 5 iron blocks volgens mij verzameld. Maar dat was het ook wel. Ik heb hier nog een paar leuke spawners in zitten. Een paar spider spawners die ik niet nodig heb. Hebben we hier nog... even kijken, oh, ik heb 2 chicken spawners, dus die kan ik er nog eentje van wegdoen. En ik ga natuurlijk een hoop geld weggeven. Dus we gaan even slash withdraw. En we beginnen rustig gewoon met $100.000. Oh, ik doe het verkeerd. Die wil ik 3 stuks in totaal. Zo, ik heb 3 keer $100.000. Wat we gaan doen is in de chat zeggen, ik ga op mijn eiland heel veel spullen weggeven. Nou, kom gezellig naar mijn eiland. Ik heb gezegd, kom naar mijn eiland, ik ga miljoenen weggeven. Dus, dit is zeker pas het begin wat ik hier zo heb. Hallo iedereen, leuk dat jullie er allemaal zijn. Ik kom ook zo meteen even naar het midden toe. Er zijn nog veel Nederlands op dit moment online. Het is op dit moment 2:30, dus het zou misschien wel kunnen dat er mensen online zijn. Oké, ik ga nog even 1 keer zeggen. Ik ga op mijn eiland veel spullen weggeven. Ik ga miljoenen weggeven. Kom naar mijn eiland. In de hoop dat mensen naar mij toe gaan komen. Oh my god, ik heb zojuist $100.000 gekregen van Kroket01. Dankjewel. Dan kan ik nog meer geld weggeven. Hé, daar hebben we Kroket. Hallo iedereen. Leuk dat jullie er allemaal zijn. Oké, ik ga nu... Oh, mijn cap staat aan. Ik ga nu weggeven. Slash... volgens mij is slash island... slash is warp Jurien, volgens mij. Ja, volgens mij is dat hem. Oké, ik warp even naar mijn eigen... Kijk eens wat een gezelligheid, jongens. Oei, wat is die gezellig. Oké, we gaan eerst 3 keer $100.000 weggeven. En dit is nummer 1. En dit is nummer 2. En daar gaat nummer 3. Oeh, ik ben benieuwd wie het heeft. Oké, we hebben hier 5 blokjes van emerald die mensen wel mogen hebben. Ik ga deze even splitten. Hier 15 blokjes diamonds. Daar 15 blokjes diamonds. Oh, ik vind het altijd leuk om spullen weg te geven. Deze heb ik van iemand gekregen, dus die ga ik niet weggeven. Dit had ik wel zelf verzameld. Hier hebben we gold ore een hele stack. We hebben hier diamonds een hele stack. We hebben hier emeralds een hele stack. En we hebben hier flink veel blokken van diamond. Even kijken. De chicken spawn hou ik misschien trouwens toch zelf. Want ik heb hier niet zo erg veel. Oké, we hebben hier nog een spider spawner. Ik ga hem even splitten zodat ik er 2 weg kan geven. Oké, komt ie. Ik drop hem hier. Kijk wie als eerste erbij is. Oeh, oké, we hebben er hier nog 1. Oh, ik ga hem daarin gooien. Daar. Ja, wie pakt hem? Oeh, oké, ik ben benieuwd wie hem heeft. Oké, we gaan even slash... withdraw. Wow, yo, Kroket is lekker bezig, gek. Die geeft me veel geld. Oké, $500.000. Die wil ik even een stuk of 5 hebben. Geef maar een stuk of 5. Ja, hoppa, 5. Oké, ik ga nu
2,5 miljoen weggeven. Ik ben benieuwd of mensen dat een beetje leuk vinden. 2,5 miljoen ga ik nu weggeven. Ik hoop dat jullie daar gelukkig van worden. 5 keer 500k. Oké, ik ben benieuwd of mensen... Het zijn wel weinig mensen, net waren er meer. Ik ga even nog één keer in de chat zeggen. Oké, ik heb het even in het Engels gezegd. Dit is natuurlijk ook een paar Engelse mensen. Oh nee, er komen nog steeds allemaal Nederlanders. Oh lol, mensen die het gewoon niet door hadden. Oh my god, het wordt druk hier. Oh, damn. Wat een gezelligheid. Oké, dames en heren. We gaan even weggeven. Oké, in 3, 2, 1. Oh, 1. Go. Oké, ik heb er 1 gedropt. Oké, ik heb er 1 gedropt. Oh my god, het is echt zo druk op mijn eiland. Oké, volgende. Oké, en daar, die kant op. Ik heb er nog 1 gedropt. Wat is dat? Geen idee wat het is. Oké, jongens, nog een keer. $500.000. Alsjeblieft. Oké, nog een keer. Komt die? Ik drop hem hier. Oké, ik heb nog 1 keer 500.000. Oké, die droppen we. Ik ga hier gewoon staan. En die droppen we daar. Kijk wie hem heeft. Oeh. Oh, jij hebt hem. Hij was helemaal niet aan het opletten, joh. Oh my god. Ik heb nog 1 hoofdprijs. Ik ga nu... 2 keer 1 miljoen weggeven. En 1 keer 2,5 miljoen. Ik denk dat dat een prima idee is. Oké, dan gaan we even slash withdraw money. Even kijken. 1 miljoen is dit. Dan willen we nog een keer 1 miljoen. En dan willen we nog een keer 2,5 miljoen. Heb ik nog steeds 10 miljoen over. Nog steeds meer dan genoeg om spullen van te kopen. En we hebben hier... De 1 miljoen. Oh, ik krijg spullen voor... Oh, dankjewel, kroket. Wow, iemand zegt ik doe 900 miljoen geld voor een coinflip. Dus dan kan je dus 1,8 miljard hebben of niks. Dat is riskant. Oh, ik heb 2 gouden blokjes gekregen van iemand. Dankjewel, die waardeer ik. Oh, en heel veel enchanted golden apples. Oké, ik ga droppen in 3, in 2, in 1. 1 miljoen. Daar gaat hij. Hij is gedropt. Oké, nog een keer 1 miljoen. Daar gaat hij. 3, 2. Hey, nog 1 keer 1 miljoen weggegeven. En de laatste, de 2,5 miljoen. 2,5 miljoen. Oké, wie gaat hem hebben? Loop achter mij aan. Loop achter mij aan. Ik ga hem droppen in 3, 2, 1. Gedropt. Ik heb hem gedropt. Wie heeft hem? Wie heeft hem? Ik hoop dat ik iemand er blij mee heb kunnen maken. Heb ik er iemand blij mee kunnen maken? Dat waren de prijzen voor vandaag. Nu voel ik me echt zo'n Gaston van de postcode loterij. Oké, ik ga even naar mijn eiland slash island go. Want er is nog wat ik wil gaan doen. Heb ik hier... Ik heb toen volgens mij echt een berg kisten gemaakt. Heb ik die nog ergens liggen? Oh nee, ik heb ze volgens mij hier gewoon allemaal neergezet. Oké, heb ik ergens nog hout in zitten? Ik heb hier nog hout in zitten. Dan gaan we even naar slash craft. Want ik moet hier even wat kisten van maken. Ik heb namelijk hieronder mijn dingetjes waar je spullen in kan droppen. Maar die zit bomvol. Dus het punt is, ik moet die eventjes wat groter zien te maken. Dan kan ik hier even nog wat gaan graven. Zo, hier moet ik even wat... groter gat gaan maken. Ik moet hier namelijk even wat kisten neer gaan zetten. Het is namelijk zo dat al deze spullen daarin moeten. En ik heb echt heel erg veel bij me op dit moment. Ik geef ook, ik heb een hoop water bij me. Dat is echt heel erg vervelend. Wacht, ik ga dit even oplossen. Volgens mij kan je gewoon al het water gewoon inplaatsen. Zo. Even kijken. Ja, kijk, perfect. En dat scheelt in ieder geval een hele hoop ruimte. Die plaatsen. Weg. En een blokje deur terugplaatsen. Kijk, nu zijn we van het water af. Dat is snel opgelost. Nu ga ik even alle spullen die ik onderin wil hebben daar neerzetten. En dan ga ik hier de spullen uitpakken. In ieder geval een hele hoop ga ik er eventjes uit verzamelen. Ik heb namelijk een hele hoop spullen hierin gekregen. En ik moet die eventjes hierin gaan overzetten. Oké, dus dit kan ik er allemaal in gaan droppen. Behalve de buckets, die heb ik straks nog wel nodig. Maar voor nu kan ik dit helemaal gaan legen. Dit moet er namelijk allemaal nog uit. Want er zit zelfs de hopper die erboven zit. Zat zelfs vol. Maar heel veel mensen zeggen van... Yo, gebruik gewoon meer hoppers. Maar dat gaat niet op deze server. Dat is een beetje het punt. Je kan op deze server volgens mij niet per chunk. Dus zeg maar per Minecraft chunk kan je volgens mij 1 hopper neerzetten. En dat heb ik al gedaan. Dus dat gaat me helaas niet worden. Oké, de kist is in ieder geval weer leeg. Maar we hebben alweer nieuwe ruimte nodig. Dus ik kan net zo goed gewoon... Alvast hier een... Mag dat niet? Oh, dat mag niet. Oké, dan zet ik hem hier neer. Dat vind ik ook goed.
Oké, top. Dan kan ik dit alvast hierin stoppen. Zo. En ik heb wel mijn buckets nodig. Oké, dus dat was het. Dus er staan al een paar meer kisten. Mocht ik ooit wat spullen nodig hebben, kan ik altijd even hier snel in zoeken. Het moet nog een keer gesorteerd worden. Ik heb eigenlijk gewoon nog de tijd niet voor genomen om dat eigenlijk te gaan doen. En ik heb dit trouwens ook groter gemaakt in mijn vrije tijd. Namelijk dat ik meer ruimte heb om te vissen. Dat wil ik in de volgende aflevering doen. En in de volgende aflevering wil ik andere mensen hun eilanden gaan checken. Een beetje inspiratie opdoen. Een beetje ideeën opdoen. Ik denk dat dat super leuk is. Ik bedank jullie voor het kijken naar deze Skyblock video. Heb je ervan genoten? Laat het zeker weten met een duimpje omhoog. Vergeet natuurlijk niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En dan zou ik zeggen, join lekker de server. Doe lekker mee. Ik ga vaker dit soort prijzen weggeven. Ik heb ze vaker weggegeven toen ik ook gewoon niet aan het opnemen was. Wacht, daar gaat de Iron Golem. En er valt nu als goed iron naar beneden. Wacht, mijn systeem. Oké, 6 Iron Golem. Ja, komt ie. Ja, dat is iron gedropt. En Boevelen heeft het. Hallo iedereen trouwens, gezellig dat jullie er zijn. Oké, helemaal top dames en heren. Ik bedank jullie voor het kijken en ik zie jullie graag in de volgende video. Ciao!